Nee, mijn favoriete was Nancy. Heb je dat gezien? Nee. Die donkere vrouw met het... Dat was echt... Oh, Dania, dat is fantastisch. Dat was echt... sowieso de helft van de ideeën uit personen zijn daaruit... Nee, echt, Daniel, weet je wat? Canada is slecht. Sorry. Nee. Wat is er? Take two, nee. Dat klinkt persoonlijk. Dat is heel spannend. Eigenlijk moet je Wienfried zo meteen erover vragen, onze muzikaal architect. Maar de muziek is... We hebben eigenlijk tot nu toe geen geschreven muziek. Alle muziek is gebaseerd op... Ja, improvisaties op materiaal dat we tijdens de repetities ontwikkelen met de muzici en de live elektronica enzovoort. En dus het komt, niks wordt van boven op het stuk opgelegd, alles komt van binnenin van het spelen met de scènes. Zoals je ziet, dan ontstaan muzikale ideeën dat we verder ontwikkelen. Om, zodat echt het idee, de voorstelling, die is de dictator van deze project. En alles staat in dienst daarvan. Snel naar een vakantiehuisje met z'n tweetjes samen. En daar ontwikkelt zich... Dat breekt de pleuris uit. Voor mij persoonlijk, de grootste uitdaging is... niet te trouw aan Bergman te blijven. Want het mag een reconstructie worden van Bergman. Maar het moet... en eigenaardige personen worden. En de tekst mag niet de leidende kracht of de motor van deze stuk worden. En het is natuurlijk heel erg verleidelijk wanneer er zoveel tekst is en wanneer dat de enige wat op de nul gezegd wordt. Het is heel makkelijk om dat je door tekst te laten leiden. Ik hoor je wel in je regieaanwijzingen met de tekst behoorlijk in bits praten. En in... Ja. Ja, dat is in de microstructuur is het natuurlijk altijd heel erg belangrijk dat de acteur, of in dit geval de actrice, dat ze weet wat ze zegt. En dat het organisch komt en dat het niet nep overkomt. Mensen zouden iets aan zichzelf moeten doen. Veranderen. Er is heel veel aan mezelf dat ik niet schoon vind. Ik ben heel lui. Denk, het is heel veel aan mezelf dat ik niet schoon vind. Ga door. En dan, bijvoorbeeld, ik ben heel lui. Maar in de grote geheel moet het slechts één element zijn in een groter picture. En daardoor is de musicaliteit van de tekst ook heel erg belangrijk. En puur de vorm waarin het gegoten wordt en gezegd wordt. Maar ja, dat is voor mij nog altijd de grootste struggle. Het was één grote lijst. Veel periodes van afzien. Karel Hendrik zegt altijd dat ik hoegenaamd geen ambitie heb. Dat is niet eerlijk.